Hallo, Megiano Mannetje hier. Leuk dat je kijkt naar aflevering 110 van Minecraft Megiano Mannetje. Nog even een paar XP-bubbels mee. Ik heb wat baby schapen gemaakt hier. Moet ik ook nog wat baby koeien maken? Jongen, alsjeblieft. Zo. De huishouding moet dus gewoon doorgaan. Nou, ik heb jullie hier al vaker rondgeleid volgens mij. Dit is mijn geheime huis. Ik was er ontzettend blij mee, maar helaas is het geen geheim huis meer. Want iedereen die hier op die server rondloopt, die weet ongeveer wel hoe je hier moet komen. En dat was natuurlijk niet de bedoeling. Alleen had ik net deze leuke opslagplaats, magazijn gemaakt. En wat denk je, moet ik weer verhuizen. Dus dat gaan we doen. En dat is helemaal niet zo erg, dat is leuk. Weer iets nieuws, een andere bouwplek. En dan lijkt het mij leuk om jullie, omdat ik hem toch weer opnieuw moet gaan bouwen, laten zien hoe je zo'n magazijn maakt. Maar dat doen we dus niet hier. Dat doen we ergens anders. Dus daar gaan we nu heen. Ik geloof dat ik er bijna ben. Nog even door dit bos heen. Dat is zo'n mooi nieuw dingetje. Wat stikke leuk. Dan zien we het wel. Heb ik echt maar het bootje. Niet meer nodig. Wow, dit zijn donkere bossen. Oeh, nee. Ja joh, nou, ik weet het niet, maar volgens mij exploderen creepers sneller nu in, na deze update. Toch mooi dat dit hier wel gewoon op de server is. Kijk, in de savanne hebben we ook gewoon twee nieuwe biomen naast elkaar. Allemaal op de server. Niet eens heel ver weg. Lijkt het misschien wel zo. Nou, ik ben er tenslotte lopend heen gegaan. Dus dat valt ook wel weer mee. Zo, nou hè. Dit is het dan. Ik heb al de trap gemaakt. Ik had nog wat kwarts over van mijn villa.
leuk trapje van gemaakt. En deze steen, het klei had ik ook over. En dan begin ik hier gewoon met mijn magazijn. Nou ja, als je zo rondkijkt kan je zien hoe je het moet doen. Het is echt heel eenvoudig. Je plaatst daar een piston, dat zijn sticky pistons. Die plaats je er ook boven. Gewoon zo, op een rijtje. Ik heb hier expres, hier ga ik iets anders neerzetten. En dan doe je aan de achterkant. Laat je zo wat redstone lopen. Het loopt er gewoon achterlangs, heel makkelijk. Af en toe een repeater ertussen. En huppakee. En dat doe je ook aan de bovenkant. Nou, dat ga ik nog even laten zien. Zo, nou, we zijn eigenlijk nu een dagje verder. Want ik had gisteren geen zin meer om meer op te nemen, dus ben ik maar even gestopt. En ik zou je nog laten zien hoe het hier boven aangelegd is. Nou, dat is net als onder. Pistons. Redstone er achterlangs en dan op dezelfde hoogte als die. Maar dat loopt helemaal rond. Dus eigenlijk helemaal niet zoveel nodig. Ook al lijkt het wel best veel. Nou goed, deze even weg. Hup. Nou, lijkt mij het belangrijkste om eerst even de opening te maken. Of althans, hoe we die deur willen openen. Nou, dat maken we gewoon hier. Hup. Die ook even weg. Alle drie weg. Weg, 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 weg. Hier omhoog. Zo. Dit haal ik ook nog even weg. Is eigenlijk niet echt nodig, maar ik heb iets nieuws bedacht. Dat is namelijk dat ik een iets andere ondergrond wil hebben dan een normale omgeving. Want het is mij al een paar keer overkomen dat je dan aan de mijnen bent, zo ergens aan het weghakken in je eigen gebied. Dat dan een redstone naar beneden komt. Nou, dat is niet cool. Dus dat moeten we eigenlijk niet hebben. Zo, denk ik maar. Nou, nou die nog even weg. Hoppakee. Oh, er zit hier een gat. Zo. Dan maken we de vloer. Ik denk dat ik dat gewoon met hout ga doen. Maar dat weet ik ook nog niet. Maar dat kunnen we altijd nog veranderen. En pressure plates, die heb ik nog niet, denk ik. Zo, drie pressure plates. Leggen we hier weer op. Nou ja. Heb ik er geen redstone onder gelegd, maar dat kan altijd, want dat heb ik hier. 1, 2, 3 redstone. Komt hier de sticky pisten. Heb ik ook nog een paar van. Nou. En een steen erop. En dan moet daar een repeater. Heb ik ook. Nou, dit is hetzelfde systeem dus als de deur. Zeg maar. Nou, volgens mij werkt dat zo aan. Kijk. Dan zijn ze omhoog. Dan zijn ze naar beneden. En het leuke is omdat die door deze steen krijgt dus een hele korte puls. En dat is minder dan één tik. En daardoor gaan die pistons razendsnel. Tik, tik, en dan nemen ze hem niet meer mee terug. Nou, dan zit alles dicht. Nou, die moeten nog naar beneden, maar die zijn al niet aangesloten. Dus dat is ook niet zo erg. Dat regelen we nog even. Even kijken. Dan moeten we eigenlijk het signaal omdraaien. Die maar even weg.
Nee, ik zag het aankomen. Nou, dat geeft ook niet. Halen we die weer weg? Doe het even anders. Zo moeilijk is dat ook niet. Kom op. Eens even weg. Dan moet het zo. Zo moet het. Gewoon met een draadje. Die kan dan daar. Daar weer redstone op. Ja. Zo. Zo, en dat moet dan ook helemaal daaruit komen. Nou, dat kan heus wel. Die daar, daar weer redstone op. Dan moet die daar. Zo, aangesloten. Volgens mij. Even testen. Nou, dat werkt allemaal. Cool. Nou heb ik één dingetje ontdekt wat ik niet goed vind. Op zich is het wel, werkt het wel, maar net niet goed genoeg, volgens mij. Nou, deze hier al. Zo, daar ook nog een. Want dan moet hier nog een repeater, anders gaat hij te snel of zoiets. Nou, weet ik eigenlijk ook niet of dat zo is, maar maakt het niet uit. Even testen. En dat is misschien wel leuk als dat wat trager gaat. 3, 4. 4. Oh, één te snel. Oh, toch niet. Was lek. Zo. En dat doen we boven ook even. Handig is er nu een trappetje. Nou, doen we die niet. Haal ik die beneden ook weer weg. Maakt ook niet uit. Zo. Die weer weg. Ja, die moet dan weg omdat die anders... Nou, denk ik, niet gelijk gaat. Ja. Ja, dat vind ik leuk. Zo, nou, cool. Fuck. Hier nog even een fakkel, daar nog een. Nou, dat brandt er wel licht genoeg. Zo. Ja, het loopt nog niet helemaal gelijk. Maar daar zorgen we wel voor. Oh, hij gaat zo wel heel traag. Nou ja, het gaat om het idee. Dan zie je even hoe het werkt.
En dan gaan we dit even opvullen. Zo. Nou ja, cool. Even kijken. Dan gaan we het nog een beetje inrichten. Nou, omdat het toch weggewerkt moet worden. En die wil ik daar dan hebben. Zo. Ja, dan moeten hier kistjes komen. Die hang je er gewoon boven. Maar de achterkant moet nog. Dat soort zaken. Dus daar ga ik me even op storten. Even zien. Nou, ik geloof niet dat daar iets op ligt. Zo. Nu had ik op de... andere, mijn vorige magazijn dus. Had ik daarachter glowstone. Maar ja, ik heb niet zoveel. Nu. Maar ik bedoel, laat het toch even zien. Eigenlijk moet hij... ah, fuck it, duck. Zo, daaronder hoeft geen. Hup. Dat is dan het voordeel van Silk Touch. Je krijgt hem gewoon weer terug. En die kan ook weg. Zo. En dan gooi ik daar de kistjes tegenaan. Kistjes heb ik niet. Maar die kunnen we wel maken, gelukkig. Dat zijn er 6. 10. Ik kan er nog één van maken. 11 kistjes. Huppakee. Ik sla er gewoon zo tegenaan. Zo. Nou, de rest bouw je dicht. Even kijken. Waar gaan we dat mee doen? Nou heb ik nog wat van dat donker eikenhout meegenomen. Daar kwamen we toch tegen. En dat is best mooi. Ik vind het best mooi donker hout. Zo. Het ziet er ook best mooi uit. Wat mij betreft, hè? Misschien vinden jullie het helemaal niks. Ik vind het wel mooi. Zo. Veel. Die haal ik toch even weg. Kijk. Oh, iets klopt hier niet. Dit moet weg. Hup. Ja, dit vind ik mooi. Die nog even weg. Zo. Nou, en dan moet je dit hierachter nog even dicht bouwen. Au, is dat even zeer? Ik krijg een pijnscheut. Zo. Ah, anders valt dat heel erg op. En natuurlijk de voorkant moet ook afdicht. Dan zie je dit. En dan weet ik nog niet waar ik dat mee ga doen. Ik denk met eiken.
Nou, 32 trappen, het lijkt me meer dan voldoende. Ik weet niet wat het zo is. Waarschijnlijk niet. Zo, dat sla ik daar tegenaan. Zo, die weer weg. Zo. Nou, deze is dus iets kleiner dan de andere die ik hier aan het begin liet zien. Maar ik vind hem wel mooi zo. Oh, die moet weg. Ja, dat wordt natuurlijk weer te donker. Ach, is altijd zo. Rottige schaduwbug. Dat irriteert mij mateloos. Nou ja, whatever. Nou, daar plaatsen we nog wel iets onder. Zo. Nou, dit is al best cool. Nee, dan moet de achterkant nog dicht. Want dan ziet dat er ook mooi uit. Oh. Nou, deze maar even weg. Daar ligt natuurlijk redstone op. Dus dat moet weer terug. Zo. Volgens mij komt het zo wel goed. Ja, leuk man. Hartstikke goed. Niet meer aankomen. Nou. Weg jij. Zo. En die moet dan. Daar. Hoppakee. Leuke opslagruimte. Nog wat donker hout ertussen. En dan zit het er bijna alweer op. Dus ik hoop dat je deze aflevering leuk hebt gevonden. Als dat zo is, laat dan alsjeblieft even een like achter. Dat vind ik hartstikke leuk. Het helpt mij enorm. En je kunt je natuurlijk ook abonneren op mijn kanaal. En als je dat doet, dan zie je wanneer ik de volgende aflevering heb geüpload. En dan kan je zien hoe we het verder gaan maken. En als jij nou heel graag op deze server wilt, want dit is op de server, ook al zie je het verschil natuurlijk amper, maar we zijn er toch echt. Ik ben er helemaal alleen. Kijk, mega Janneman, dat ben ik. Als jij nou ook op de server wilt, dan kan je aanmelden via mijn Facebookpagina en een link. Die staat altijd onder in de beschrijvingen. En of vind ik het leuk om wat nieuwe mensen op de server te krijgen. Dus meld je aan op mijn Facebookpagina, abonneer je op mijn kanaal en dan zien we elkaar later. Dank voor jullie aandacht en tot de volgende keer. Later, doei doei.